Sonisch familietip van het nu het seizoen 2017. En direct met een speciale gast, Paul Jean, of Jean, ik vergeet me niet, maar Paul Jean. Ja, Paul Jean. Ja, zeker. En daar zit hij niet voor niks. Kijk eens wat er aan is. Hoe liegt dat op? Kijk eens dat kleedje. Hey, dit is Oktoberfeest in Zittert. En de Sjörgers heeft me weer van alles georganiseerd met stroomfen en weet ik gewoon, maar dat heeft ook niks met Oktoberfeest te maken. En du speelt in die Zuhelle Kapelle. Ik speel inderdaad in de Zuhelle Kapelle. Dat is een gelegenheidsorkest dat één keer per jaar op de zondag van het Oktoberfeest in Ernesto's een frühschoppen speelt met de ouderwetse Egelanders van Ernstmosch. Die dus eigenlijk op zo'n Oktoberfest zouden toes kunnen horen. Ik weet van vroeger niet anders als ergens frühschoppen was, dan zat er een boerenblaskapel of een Tiroler kapel en die speelde Hoempapa van Ernstmosch. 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 Daar hebben ze een aantal platen als voorbeeld metgenomen. Ja. Waar wil ze met beginnen? Welke wil ze met beginnen? Ik weet het natuurlijk al, want ik heb ze klaar liggen. Maar waar gaan we nu naar luisteren, stukje, Pojo? We gaan beginnen met de godvader van de blaasmuziek, Ernst Mosch. Ja? Ernst Mosch die na de oorlog eigenlijk als jazzmuzikus ook als hobby eigenlijk met een paar man zeggen van zoveel nog eens die ouderwetse liedjes gaan spelen, wat veel vroeger in het Nederland spelen. Is dat jazz? Hij is een jazztrombonist geweest in het Amerikaan, zal maar zeggen, militaire bands. Dus eigenlijk een high blower op trombone. En gewoon met een paar jongens bijeen van zoveel nog eens die polka, dus zoveel nog eens die marsjes die voor die vroeger zo speelden toen, zoveel die nog eens. Ik duw op de knop, hè? Laat gewoon. Blaasmuziek klinkt zo. En waarom? Waarom dit nummer? Omdat blaasmuziek zo klinkt. Net aan met de voet stampen, want er sleet de plaat door. Maar wat moeten we weer nu horen als netkenners? Zo'n zwiegen? Maar wat is nu zo typisch? Lekt het zo in de lucht? Überhaupt een plaat is al gedateerd. Ja. Maar dit is een van de eerste platen van Ernst Mosch. En dat waren eigenlijk ook zoals wie die begosten. Die hebben een interpretatie en de keus van hun repertoire is echt basic. De manier van spelen, de bezetting, de zang, twee stemmen. Ja. Speelt jij dat ook, dit nummer? Veer spelen dan ook. Oh, ja. chic. Kijk, naderhand het Ernst Mosch is dat eigenlijk haast symfonisch gaan klinken, meer, die moet ik zeggen, gepolijst. In die eerste LP's hoor ze nog echt het grave, eigenlijk die het in een tent zou klinken als ze Drezels gaan. Oh, op een zondagmorgen. Op een zondagmorgen, ja, en een wagen langs, daar hoor ze een kou, je hebt veugeltjes, een lopend buffet, je hebt glazen spullen, dat is. Ernst Mosch, wat is die tweede? Wat is die tweede? Is het jachtseizoen of gaat het Oh altijd ja, zo maar snel? goed, ik heb het moet even, als ze willen luisteren, het ganse nummer kennen ze gewoon naar Anas gewoon. Ja, dat is helemaal wel. Ja. Ik zelf als jonge snaak trompet speelde en bij de Harmonie Sint-Joseph behoors, daar kost je de stukken van de harmonie spelen en de kost vaste lovensliedjes spelen. Maar essens in een jarig waar en verspeelde het, dan waren eigenlijk geen blaadmuziek voor hem. Oh. En Ernst Mosch was een van die eerste die dat soort nummers koos kopen. En dan ging ze de makkelijke marsjes en zo, die ging ze spelen. En wat was ze dat toen met ze dan? Ja, ik weet nog, zo'n partij die kost je bij Verhaag in Spanningen, daar hadden ze een winkel en dan kost je die kopen en die kostte 40 guien destijds. En dan had ze een A-nummer, dat waren een schone bekende. En dan de B, dat waren meestal een onbekend nummer. Maar ja, zo worden de nummers gespeeld en ja, dat waren leuk om te doen. We gaan nu naar doen, ik zet hem even aan. Welke wordt dit? Dit wordt een liedje van de Wurmtaler Muzikanten. Wurmtaler Muzikanten is een orkest dat stamt uit Kerkrade. Ja, dat zijn in Limburg, dat is Wurmtaal. Heb je op Kostel gezet, dan blijf je heen. Ja, waarom dan? En Ja. niet gehoord. Nee. Dat waren ook gewoon muzikanten, die stamden eigenlijk zo'n beetje vanuit de vastelavond, maar die hebben ook in Kerkrade de oude vastelavonds LP's ingespeeld. Oh. Dus allemaal die Nico Ploem nummers. En ja, wie dat zo heet, dat is het orkest en dan gaan ze ook dansmuziek maken en dan gaan ze ook hoempelpas spelen.
En ze hebben zich in een tijd lang een beetje toegespitst op de Tsjechische egelendertjes, als ik het zo mag noemen. Daar worden mosdinger gaat rustiger zijn, zijn de Tsjechische polka's die zijn gaat opzwepender. Wat we noemen is het echt Tsjechisch? Dat is Tsjechischer. En ik hoor ook wel eens van die Moravaka, Slava, Knootje klaar. Ja. Ik weet niet, is dat dit zo? Dat is nog een stap hier. Oh. Maar dat hebben ze natuurlijk door het weggaan van het IJzeren Gordijn. Is de Merit, die speelde dan natuurlijk ook kapellen. Maar die hebben een ganz ander genre en een manier van spelen als wat verder die houden. Wie die Amerikanen komen, hebben die zich wel gemengd met de blues, dus wie de negers, met de... Ja, zo ja, heet dat. ja, Alleen is dat van recentere aard. Ja, ja. En wat die deden, dat is, zeg maar zeggen, de Egelander waren een beetje oudbolliger tegen. En toen is de stiel eigenlijk allemaal naar Tsjechisch gegaan, wat ze noemen bijvoorbeeld ook de Oktoberfeesters. Ja. Hollandanken en zo, die hebben ook de naam al ja. Tsjechisch. Maar dat is dus echt anstrengende muziek. Daar moest je echt goed voor op het tuin bieden. Om te blazen, maar ook om te loesteren. Dus het is heel dominant. Het is niet zo echt zo gemütlich is wat dit nog heet. En wat is dan het verschil tussen de Wormtaler en de... Want die volgende plaat van is de Riesentaal. Daar hebben ze een fles bij, daar hebben ze me beloofd. Wacht even, ik hoor net zeggen. En volgens mij stond ik op 10 minuten boete daar. Maar ik heb dat afgeplakt voor de reclame. Nou is ik verzekerd met de reclamecodecommissie. Ik zal niet zeggen dat het brandweitsen is, maar dat doen we natuurlijk. Ja, kan hoe weer doen, want het programma dat duurt veel te lang. Ik was net dat het jachtseizoen Ja, dat is nu de tweede keer dat ze het zegt. Is het zo? Ja. Er is natuurlijk, qua orkesten in Limburg hebben ze veel echte goeie gehad. En een van die ganse goeie, die wat eigenlijk in het begin uit Merg te komen, en dat is natuurlijk ook de hele van mijn roots, komen uit Merg. Dat zijn de Rieselender muzikanten. Die horen van nu. Die horen van nu. Dat is de Fresium Medley, dat is een wereldberoemde in Limburg alleen al een medley. Dat wordt ook door veel Zuid-Harmoniekers gebracht, omdat die als eerste ook Duitse dansmuziek in een blaaskapelbezetting gingen maken. Er steht im Tor und nicht dahinter, is de tekst van dit gedeelte van de Fresium. Ik zal eens even kijken wie er is. Er steht im Tor, wie ik dat zag. Dat is echt voor op te drinken. Er steht im Tor. Wieso het met de Hollanders is? Wieso het met de Hollanders is? Nee, dat weten die kijkers niet, dat die nu moeten spelen tegen Zweden. Dat is zeker. Nee, maar dat wordt niet, dat is niet live, simpel. Gezondheid, maar dat is wat leuk zijn van wanneer het opgenomen is. Gezondheid. Ja. Oké. En dan komt er, wacht, maar ik moet even, kan doen weer over die de Rieselander kwam. Dan, hij smaakt dat te verrek. Ja. Ik moet nog wel een beetje indrinken hè, voor dit weekend. Ja. Rieselander muzikanten, gezeerd hier onder leiding van Gerrit Dieter. Dat zijn de jongens die naar de hand vanuit Schenne komen en door ook de Beumerwaldkapel en de Schintaar en zo. Dus dat is ook een regio waar altijd veel blaasmuziek, en veel blaasmuziek en goed gespeeld geworden is. Rieselander muzikanten uit Mergrotten. Hé, maar wat ik zo begreep, dan hebben we weer in Limburg gewoon een hele goede kwaliteit aan. We hebben sowieso goede blaasmuziek. Dat hebben ze ook in de Achterhoek, dat hebben ze ook heel goed blaaskapellen. En het is natuurlijk toch een instrument en groepen muzikanten die zich bijeenpakken en zich geven en een beetje goed de blaasmuziek wilt goed verder. Ja. Ja, dan gaat dat goed klinken. Maar heeft dat ermee te maken dat veren die fanfares en harmonie-traditie hebben? Ja, dat heeft er in ieder geval mee te maken. Het is natuurlijk ook zo dat van oudsher mensen zelf de veerkosten vreugde met een geluk en een rol naar kijken, maar verkozen altijd 2 Duitse tv-zenders. En dan had ze zo'n blauwe bok en dan had ze muzikanten staan Ja. En dan komen er allemaal bij. Dus als hier de feesten waren, dan waren ook heel dik dat soort nummers. En ook die Duitse slagers. Moest toen niet zo'n voorstelling van de Zoomkrutten of wie ze allemaal heesten. Maar de Duitse liedjes, dat hoort toch te bieden. Je moest er een rij om te drinken hebben. Of dat nu hodelschrompfen of schnatzelslager zijn. Maar ik weet nog eens, toen we het smart hadden, dus even een klein... heel geil, want... omwijzen. En er waren een band bij Ernesto en die speelden allemaal liedjes van Heino. En ik zong die eigenlijk allemaal zo met. De liedjes van Heino. En er stonden 2 kleinere jongen en meiden voor me en die keken zo om, zo van...
Ja, zingt die liedjes allemaal niet. Dus dan had ze ook in één keer in de gaten wat het klooft, leeft iets verschil tussen die en ons. Het is maar 4 zin om het opgegeven. Ja, ik denk, ja precies. Ik denk aan het stikseur kan en het enthousiasme wat voor die Limburgers allemaal, dat dit nooit verloren gaat. Het past bij het feest wat nu en het heeft er ook in de boeze doorgekregen. En het is hetzelfde met de Zuhelle Kapelle. Als het Oktoberfeest niet maar, dan hadden we dat nooit meer kunnen gedaan. Nu op zijn podium, op zijn plaats. Het is ook maar goed dat we dat 1 keer doen, door het over een dikker te zijn. Maar Lu willen gewoon dat herspelen. En de Lu willen herkomen oester daarbij, dus dat is wel fijn. Wacht even, ja, we gaan nu naar de... Waar gaan we nu hè? Ja, de Limburger muzikanten. De Limburger muzikanten is natuurlijk een groepje, verkennen ze allemaal onder leiding van Freek Mestrini. Freek Mestrini waren een trompetist die bij Ernst Mos speelde, dat komt daar nog eens aan bod. Nee. Ook van Kerkroo. En die hebben dus eerste Limburger, dus in de vaste bezetting van Ernst Mos speelde Freek Mestrini. Er is in de 80e jaren een Limburgse formatie opgericht. Wie komt daar hier terecht dan? Hè? Nee, is van Kerkroo. Of van Blijerij, daar waren ik. Van Blijerij? Ja. Blijerij. En hij heeft toen eigenlijk een studioorkest opgericht, de Limburger muzikanten. En die hebben eigen geschreven polka en marsmuziek en walsmuziek gebracht. Maar wie dicht in het archief ben gedoken om platen van vanaf uit te kiezen, kom ik tegen een keer die Limburger muzikanten tegen onder leiding van Dolf Dokter. En iedereen die natuurlijk een beetje van orkesten en Limburg weet ook dat Dolf Dokter een bekend dansorkest had. Dus hier zie je ook nog jongens van Münsterglein in de basisbezetting, Rie Dolst en nu nog alle vastelavondsleetjes die milestone inhoudt. Daar bij de drumband van Juliana van Münsterglein zit. Ja. Die Frisse, dat is nog eens een jong die bij de bas, of een meneer die bij de Sint-Joep bas gespeeld heeft. En ik denk dat die is van 65, hier zit het op, wereldkampioen in 1969. Toen is waarschijnlijk een kapellenconcours geweest. En er stond een polka op, daar gaan we nu draaien. Ja, dat is dat, de lupbal. De lupbal. De Ellenpolka, laat voor even los, dan kan je nog gaan drinken. Dat is brazen in één stuk. Waarom heb je deze uitgekozen trouwens? Wat is hier zo bijzonder aan? Omdat ik deze formatie nooit gekend heb. En ik ze nooit gehoord heb. Dus ik wil ze eigenlijk gewoon even surfen. Ja. Ja, dat is makkelijk. Ja. Limburger muzikanten. Ongelooflijk. Dat is internet geen kippenwaard. Maar het is wel echt vintage, zal ik maar zeggen. Vintage in klank. Ja goed, de plaat is allemaal, maar ja, kijk hier achter, hier houdt het af, allemaal die oude hoezen, dat is toch geweldig? Ja. Maar goed, de wet staat vorig jaar meer platen zijn verkocht dan cd's aan, dat weet ze. Best goed geluisterd. Ik ben moest maar vooral nog één voor aangesloten hebben. Want inderdaad, helaas. Ja, is er al op? Ja, de tijd is om. Oké. We gaan we moeten aansluiten met een avond met Ernst Mos. Ernst Mos, dat er op hoge leeftijd, ik ben eens één keer eruit kunnen gaan in de Rode Hal in Kerkroo. Nee, de Hannapolka gaan we vandaag. De Hannapolka, helemaal goed. Toen zijn ze een avond met... Nee, dit is de eerste plaat. Sorry. Nee, dat is ook goed, ik wil ook een bier leren. Maar daar zet me ook ondertussen nog in. Nee, ik vertel ik ook het zoorde van Ernst Mos, van deze Ernst Mos is, vind ik, dat het een hele live cd is. Er hoort ook echt de luurklappen, er hoort de aankondiging. En de merkste, er wordt niks in gefetst. Het is allemaal perfect gespeeld, dus in de details. Maar het heeft ook nog karakter van een live optreden. Dus in ene keer hebben ze dat erop moeten zetten? Gewoon rechtstreeks erop. En ja, zeker wel voor de 70er jaren, denk ik. Ernst Mos, Barbara Rose, de Hannapolka, ja, dat is een geweldige polka. Kumper. Speciaal voor Dick Polzor. Oh, fijn. En van het Zuhelle Kapelle. En de Zuhelle Kapelle en fijn dat ze gastroos zijn hier. Krijg je dat niet. Dus zondagmorgen, wat is dat nu komende zondag? Zondagmorgen bij Ernesto vanaf 11 uur. 10 uur is er op, kunt je met spek en ei eten. 11 uur begint te spelen en deze Hannapolka steekt als 6e geprogrammeerd. Voor de pauze. Ja. Er is nog een verrassingsoptreden, maar daar kan ik niet te veel over vertellen. Het is wel van een muzikant die normaal die andere regio speelt. Komt er. Ik zit er gewoon geneten. Oh, zo. Het is geweldig. Ja, ik kan het ook echt gewoon 4 dagen zo beleven.
En daarna vind ik het ook Ja, mooi. ja. Dan moest het een Just weer de vaste laat. zuster de Vasteland of kerstmuziek. Dan denk ze, oh wat leuk. En als ze er 3 januari aankomen met de kerstlied, dan zegt ze, shit, goed. Voor zo. Verloos van de aansmoes. Danken. Geen gedaan, Tony. Nog nu gezond amuseren. Mocht nu nog naar aanleiding van dit programma zin hebben om eens met platen te doen, dan mail me of messenger me of wie heet het, of Instagram me of Twitter of Daar zit ik al bel gewoon aan. Dan maken we gaan en dan kom je ook hier in het programma. Danny aan de techniek, Hans aan de beeldregie, heerlijk bedankt jongens, zonder u wordt het niet gelukt. Ik weet nog niet wie het einde van het programma gaat, dat hebben ze hier in eind, dus laten we gewoon maar even luisteren.